Hallo dames en heren en tof dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Mijn naam is Boots en vandaag voor jullie een gloednieuwe unboxing van deze tas. Laten we kijken wat erin zit. Een krant. Een hele mooie. Oh, wacht. Er zit in dit armbandje. Dit kun je op je arm doen. Kijk zo. Super tof. En deze super toffe bidon. Deze super toffe bidon. Hier gaan we een andere unboxing video voor gebruiken. Omdat dit ook helemaal, kijk gewoon in, dit zit in plastic. En dit gaan we unboxen in een andere video. Maar nu gaan we ons richten op de tas. Wat zit er nog meer in? En deze super toffe medaille. Dit gaan we ook, hier gaan we ook een andere video van maken. Laten we kijken of er nog meer in zit. Hallo, zit er nog meer in? Nee, hij is leeg. Dames en heren, doe een blauw duimpje omhoog. Vergeet ook niet te abonneren op mijn kanaal. En zoals altijd, dikke, vette peace. Dikke vette peace.